De drie veroordeelden in de HIV-zaak gaan in hoger beroep. Dat hebben de advocaten bevestigd. Hoofdverdachte Peter M. werd veroordeeld tot 9 jaar cel. Hans J. kreeg 5 jaar en medeverdachte Wim D. kreeg 18 maanden opgelegd. Hij kwam direct vrij omdat hij al langer in voorarrest had gezeten. Het beroep richt zich tegen de hoogte van de straf en de 5 feiten die de rechter bewezen acht. De aanklager was al eerder in beroep gegaan. Waarschijnlijk behandelt het Hof in Leeuwarden de beroepszaak over 1/2 jaar. Er komt toch een nieuwe basisschool in de wijk Reitdiep. Het wordt een openbare school met een christelijke afdeling. Niet alleen de bewoners van de wijk, maar ook het onderwijs wil graag een nieuwe school, omdat het aantal bewoners van Reitdiep harder groeit dan de gemeente had verwacht. De dichtstbijzijnde school, De Vlint, is nu al te klein. Aanvankelijk dachten wij dat met de school in Gravenburg er voldoende school was voor alle kinderen in deze wijk. We hebben uiteindelijk geconstateerd dat het niet het geval is. Vandaar dat we hebben gezegd, er komt een extra school bij voor dit deel van de wijk. Daar zorgen we ook voor voorzieningen op het gebied van kinderopvang. En daarmee denken we dus dat we ook voor dit deel van de wijk een goed aanvullend aanbod hebben. De gemeente verwacht dat de school op zijn vroegst in 2010 in gebruik kan worden genomen. De spoorlijn tussen Groningen en Emmen gaat voorlopig de koelkast in. Provinciale staten van Drenthe zien weinig heil in het plan. De provincie Groningen wil de treinverbinding van de stad naar Veendam, die er over 2 jaar moet zijn, doortrekken naar Stadskanaal. Verlenging naar Emmen zou dan een logische tweede stap zijn. Maar Drenthe denkt dat een spoorlijn te duur is en bovendien concurrerend voor de bus die nu tussen Groningen en Emmen rijdt. De 12% korting op de subsidies van grote culturele instellingen gaat niet door. De gemeenteraad ging niet mee met het voorstel van BMW. 7 grote cultuurinstellingen, zoals Noorderzon en Noorderslag, voerden samen een lobby om de korting van tafel te krijgen. Bij de behandeling van de cultuurnota dienden de collegepartijen SP en PvdA een door een grote meerderheid ondersteunde motie in, waarmee de korting werd teruggedraaid.